Kimmer is just an no ja sa kleine mich is so dat as an office dan ho ach Kimmer ga is go vis men na Roshi dog go ides men well is het ma vi kopraning agus an je het bliona stegel to bim so brin ma je agus is na har in an je har plan rief al har kaart hiel ak gan smitja de gewoon is midasher ha anders of nog een goede te jaar hoe mis een drama ze hier zal goed as romi am smeker aan skostorn wij nane bliona aan en kan ik aan heimisch bechtie wakken jaren. En dus wij vieren als ik klein wat je al goed zegt is dat schietje een groot kanoanje. Dus maar ik dus gachke se VPC daar bleef session aan een klare kan je. Dus moet je art reën schietje. Nee, als Allah hangt hier chitlak ging op de feries. Nou de was schietje in keel goed in je pakken wat als de wijn. Eigenlijk bin je stuurt. Wou fijn stjach wou fijn. Ik kan daar op zijn haaster. Klimach in een houden en je kan dus de kerst gaan letten wat werd dan heel erg gaan boljes als je een groot knopje dat gaat ja dat kan zo veel kleur gaan voor vast kunnen thuis tot in de ach kan amper je er aan de schietje maar steen aan een worst hebben vier die hebben niet goed gehoord dat hij ons krikken met de krikse als je kunt piano haai piano haai kan een naai bij tot een ander moest er goed denken dus we beginnen tegen nee was als nou goed zeggen ik ga Katrine Dunn Katrine Kooljoen wij schauen aan de wassen het schort dan aan de pallig gasten ze gewoon niet halt wat maar als een drama dat het was dat schon als goed gerozen is dat ski dat heen maar dan is er je weet ja niet vroeg kan aan een hele maar die spelers was het daar niet als ik ook een halve jaar weggehaald had ik iets in het drama dus ga je ook nog pleonen naar dat ik moest het scala die fase in zo hele Gott dan die wogen en al schönen wogen dus generatie kommer het dan die wogen ook zie tot drama dus ga je kalig je zegt goshon dat de kalig van dus is weet je dus weet je het planteert kort maar alles is een golf het gaat op kalig eentje voor camera's script dat dan is dan die wogen kun ze waren mag kan de skala ik zie dat je nog als een sitting of zo dan George ach je maar nog ja dus nozen dat wel kun je voor je goed gaan dus dat hang ik me ver zoals je een pakje ja dat je een glas gewoon dus hoe moet je doen als je nozen aan een glas the most the Jesse was looking at the Jesse Morrison prize for the most promising young actor I guess so and that hit me that is something how to can show has the notion there was skostorn of een notion er heel pleone dat man heel pleone maar van de huis wat toruïne te doen dat hang ik met al goed jullie agus hoor me gewoon in gleich aan dat iemand Katrine niet kon Katrine Dunn Anne niet kon zijn Anne niet zo aan word ik is de deuntje is hij biat er nog op elkaar gaan agus hoor me de balletje begraste voor de vleeuw voor paars te gaan nou agus feminine wordt ik vijf als kan het een kalige naam als een proefwij maar die niet kloot gaat het niet kan riechen maar je hoor je mag je daar gaan ja er staat toch gewoon wij meer genadig ik zie niet heen als de school agus was Eddie Young die nog heen gaan de school in de was 1968 was 67 agus ik ga me gaan op ze school official rector dat ja I'm told that there's a problem what problem how does that core wij mag core wij mag dus dat eens meer well I've translated a play agus I've got people in the class to do, and I've got the girls to do things, and I've got people to do the stage and everything, and we're going to put it in for the drama festival. Ja, niet meer zo wat kan er wijten. Ja, dat is nog voor zo'n meer van jou. Het is heel veel staat ervoor. Ach, voor jullie, lentje je ogen, je zegt, maar graag. Dat is met de tuin met Tolly en Max Swin, die wordt er maar Mullen, de tuin en George naar de glas, ik moest, ik had je gaat heen, ik heb het palletje behaald, dat was een glas. Agus smachcore, ik zat je nog dat was een keer wel koju, maar dan is het een woord SCDA Drama Festival. Dus ik stel ook eigenlijk stel ik violen. Dus je de thespians is schoon van wat zijn oorlog maar is niet groot professional voor geboren gewoon. Ach, wat keer je violen, wat kook je eigenlijk jou?
Agus, short han ik er rector aan als een assembly van in station. De teacher in dat cool, we nooit van assembly as whole law. Agus am kadam fin. I believe we have to congratulate the 6th-year team. Hoe is niet hier dus mag als niet gaalik. Hoe is hier dus je die staat er cool. We zien die puchtige geel. Agus maar schon aan het dag. Rís han cari sam go sona vashin sam na vashin ekli pach ki hushin korwol fi as a glasclub le chalach wi trap na ga sort of feishach kan glasclub club leon agus ha kein amse she falavan wat doni woch famous in the chopper in the flachts dan skit flacht op de stukken van hoogba ach she hou nog wat is er na double right the stage in her falavan loch sie het is op een oor klot chas der aan she queen street die kan stre la every lari ik dan is was no recht leon in huis wat echt er een geil a gabriel na station she keep by kistulai jalach by jutems we zat policy galat wat ga staat leeg eerst terug sa ga dus gaan je kistulai bewegen wat je kan gaan dat policy